Hoi, Waterman. Hi, welkom bij je voorspelling tarot reading voor maart. Ik dacht er kwam nog iets, maar dit was het al. Oké, daar gaat hij. Voor maart. Er is al één kaart uitgevallen. Schildknaap van staven. Als jij, dit is even voor diegene die in een vaste relatie en nog meer staven. Ik wou zeggen, dit is voor diegene die in een vaste relatie zitten. Maar dit geldt denk ik wel voor iedereen die in een relatie zit. Of in een vorm van relatie zit of wil relateren. En het hoeft niet eens te maken te hebben met een romantische relatie. Ik zal ze gewoon samen zo laten zien. Zo. De page van schildknapen. De page van schildknapen. De page van staven. Nog maar mijn eerste reading. De page van staven. Oftewel de schildknaap van staven. En de koning van staven. Ga ik daar ook nog een raar woord voor verzinnen. De koning van staven gaat over iemand die eerlijk is, iemand die ernstig is, iemand die loyaal is, iemand die gevochten heeft met zijn partner, maar die ook onverschillig is geweest naar zijn partner, die ook die harde tijden heeft gekend met zijn partner of vorige partners, maar ook nu in vrede kan zijn of in vrede wil zijn en zich het liefst zou willen terugtrekken. Maar als er iets gebeurt, dan is die wel degelijk in staat om voor zichzelf op te komen. Op zich is dit een iemand die passie heeft, die gemotiveerd is om het goede te doen binnen een relatie. Iemand die, als het om werk zou gaan, zou het een ondernemer zijn. Dus dit is iemand die wel wil ondernemen. Ik denk dat jij dat bent, want jij doet nu een stap, onbewust of bewust, om het beter te hebben in je relatie. Of als je single bent, om het in de volgende relatie beter te hebben. Echter. Het addertje is een slang. Kan ook zijn dat er in jouw familie twee mannen tegenover elkaar komen te staan. Of dat het bij jou om twee mannen gaat. Oh, feest. Nee, is helemaal geen feest. Is helemaal geen feest. Wat was er gezegd ook weer? Vroeger zeiden ze dat. Ik hou van ham en ik hou van kaas. Of ging het erover dat je van mannen en vrouwen houdt? Ik weet niet meer wat het gezegde betekent. Moet ik ook niet aan beginnen aan gezegd. Ik ben daar niet goed in. Anyway, de page slash schildknaap van de staven gaat erover dat iemand die loyaal kan zijn als een vriend. Dus als het om vriendschappen gaat, dan komt dit wel goed. Iemand die zelfverzekerd is, iemand die zichzelf graag bevestigd wil zien. Je zou die staaf kunnen zien of als een penis waar die naar kijkt, of als een spiegel. En die koning die kan dat dus ook doen. Dus je hebt twee geloofsovertuigingen tegenover elkaar staan. Je hebt jij en een ander. Je hebt twee totaal verschillende verledens. Totaal verschillende jeugd gehad. En in maart komt dat tegenover elkaar te staan. De kans bij die ander. Ik ga ervan uit dat jij dit bent, hè, de good guy. Maar dat weet je alleen maar voor jezelf. De kans bij deze persoon die zichzelf steeds bevestigd wil zien. Dat betekent dus dat hij alle aandacht naar zichzelf toetrekt. Dat hij egocentrisch kan zijn. Dat hij geen compliment kan geven. Niet het goede voor jou kan doen. Niet aan jouw behoeftes gaat voldoen. Maar ik die voor zichzelf gaat kiezen. Ik voel me nu verstikt. Ik voelde een kriebel in mijn keel. Jij moet je kop houden. En je hebt een heleboel te zeggen. Je bent super... hoe zeg je dat? Vergevingsgezind allicht ook, maar je gaat er te ver in. Niet vergeven op zich, zie de clip zelfvergeving. Daar kan je nooit genoeg van doen. Maar wel in die zin dat jij dat je die ander vergeeft. Je hebt een goed geweten en je weet dat ach, die ander die komt ook maar ergens vandaan wat pijnlijk is en... dat. Maar waar deze ook voor staat, in maart zeker, dat jij hebt je mond gehouden en hij, zij, wil het alleen maar over zichzelf hebben, kan het alleen maar over zichzelf hebben. Ook al doet hij net alsof hij...
luistert. Maar ondertussen zie je, weet je, voel je, ervaar je, vertelt hij later, dat hij toch afdwaalt tijdens gesprekken. Hij kan zich niet op jou concentreren. En ik heb 3 kaarten getrokken voor jou. En ik laat hem gewoon even zien. Kijk, de toren. De relatie valt uit elkaar, de mensen vallen uit de toren, er gaat iets onverwachts gebeuren. Misschien heeft het met geld te maken, toch wel dat er iemand iets bankroet gaat, dat hij totaal niet goed om weet te gaan met geld. Je voelt je, de relatie gaat op zijn minst ontregeld zijn, op zijn minst. Maar het kan ook best zijn dat hij dus vernietigd gaat worden, dat er een ramp gaat gebeuren in maart. Wat een rotreading. Sorry, maar wat erachter zit is dus dat jij in gaat zien, ik ben de good guy. Of dat je het eindelijk van die ander in gaat zien en jouw houding gaat veranderen. En die ander is narcistisch. Of lijkt narcistisch, is semi-narcistisch, mocht dat woord bestaan. Bij deze, vanaf vandaag bestaat die. Hij is semi-narcistisch. Ik wil daar niet meer mee omgaan. Gadver. Het mag ook soms wel eens over mij gaan. Weet je, waar de koning van Staven ook over gaat is... dit is het goede stuk. Ik krijg er warm van. Dit is het goede stuk. Waar die ook over kan gaan is dat jij... er is een leider nodig. Er is een leider nodig. Binnen die relatie, of misschien is het een vriendschap, misschien gaat het toch over werk, weet je wel. Heb je te maken met werknemers die je moet ontslaan, of die je gaat ontslaan, of waarvan je denkt, dit kan echt zo niet langer. Je hebt jezelf zo vaak aangepast aan die ander, nu is het zaak dat je kracht gaat toepassen. Want je kan vechten. Dat heb je in vorige relaties gedaan, of dat heb je in vorige fases van deze relatie gedaan. En dat heb je bij de vorige dates gedaan. En nu denk je, nu ga ik dat niet meer doen. Ik ga nu achteroverleunen en ik laat het allemaal over me heen komen. Ik wil een relatie, ik wil in deze relatie blijven. Ik wil niet dat de relatie kapot gaat zoals het vroeger thuis was. Ik wil die situatie niet, dus ik doe nu niks. Dat mag niet meer in maart. Dat mag niet meer. Check ook eens de videoclip Jaar van het Konijn. Van hoe het qua relaties voor jou gaat meer... over het hele jaar verspreid. Dan zal je deze reading wel meer kunnen plaatsen in een geheel. In een geheel kunnen plaatsen. Ja, ik wil hier nog een kaart over pakken hoor. Oh, ik pak de kaartenset van de... Ik weet niet eens meer hoe die heet. Maar het gaat over liefde. Over relaties vooral. Over romantische liefde. Ik heb ook videoclips gemaakt. Ik zal het hier achter allemaal posten. Narcisme en ook narcisme met betrekking tot jouw sterrenbeeld. Dus als je Annemiek nu... Hallo? Als je Annemiek nu, tarot, YouTube en dan narcisme en jouw sterrenbeeld erbij doet, dan krijg je nog veel meer informatie hierover. En al is het maar dat je kan zien, oh, daar had hij eigenlijk slechte bedoelingen, terwijl hij zei dat hij het beste met me voor had. Daar is hij een slechte invloed op mij geweest. Ik had mijn eigen gang moeten gaan. Of misschien kom je erachter in maart dat je bedrogen bent. Wat ook zou kunnen, of dit geldt voor jou, of dit geldt voor een ander... Voor die ander een nieuw persoon. Er is iemand nieuw in je leven gekomen. En ook al heb je een relatie, ook al ben je aan het daten, ook al ben je getrouwd. En misschien blijf je dat ook wel bij deze persoon. Maar je ziet in een ander, dat is al gebeurd of dat gaat in maart gebeuren. Je ziet in een ander dat de gevoelens die diegene bij jou opwekt. Dat is wat je wil. Dat is wat je weer wil. Dat is waar jij vandaan komt. Qua wensen, qua dromen met betrekking tot relateren. En er komt een nieuw persoon in je leven waardoor je gaat beseffen, dit is wat je wil, wat ik wil. Waardoor allicht gaat opvallen van hoe de huidige situatie bij jou thuis is. En of... Nogmaals, kan over vriendschap gaan, over relatie. Maar ik denk dat dit voor heel veel mensen gaat over de romantische relatie, de liefdesrelatie. Waar dit ook over kan gaan,
is dat als jij dit hebt gezien bij je partner of bij jezelf en de relatie kapot hebt gemaakt of zegt ik ga dit beëindigen of die ander die vindt het beter dat het beëindigd moet worden. Dus als dit inderdaad letterlijk het scenario is van dat narcisme wil ik niet meer. Dat egocentrisme binnen een relatie. Het moet om twee personen gaan binnen een relatie. Dat lukt niet bij deze. Dan mag die persoon dus vertrekken uit mijn leven. Die mag dan uit de relatie vallen. Als dat inderdaad het geval is. En je gaat daar dus voor staan. Je gaat daarvoor vechten. Je gaat de leider zijn. Niet alleen binnen de relatie. Ik wil het zo hebben en zo niet. Ga ik weg. Maar ook, of mag jij weg. Maar ook, ik kan vechten. Ik ben iemand die betrouwbaar is. Ik ben iemand die goed is, die ernstig is, die eerlijk is naar mezelf toe. Je gaat dus eerlijk naar jezelf kijken. In alle ernst, hartstikke goed naar binnen kijken. En blijf vergeven, blijf vergeven. Absoluut, blijf vergeven. Maar als je dat dus allemaal, niet maar. En als je dat dus allemaal doet, als dit dus het scenario is, er komt weer een nieuw iemand voor jou. Je hoeft dus niet bij diegene te blijven uit angst dat je daardoor alleen komt te staan. Want dat kom je niet. Bovendien, als jij dit werkelijk bent, sta je veel te sterk. Je gaat het heerlijk vinden dan om alleen te zijn. Maar dan als, en dan ben jij zelf allicht die nieuwe liefde. Oh, hoe mooi is dat? Dat is super gaaf. Ja, heel veel succes hiermee. Heel veel succes hiermee. Heel veel liefs. Dank je voor het kijken, voor het abonneren, het liken. Doorsturen van de clip. En tot de volgende keer. Heb een hele goede maand. Maart. Een hele goede maand.